nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vandaag dat de Clash Group is gekomen met een claim tegen Refineria di Curaçao in het land Curaçao. Zoals bekend heeft Curaçao bijna een jaar lang met de Clash Group onderhandeld over de overname van de raffinaderij. Uiteindelijk heeft Curaçao die onderhandelingen stopgezet. Volgens de Clash Group hadden ze problemen vanwege de coronacrisis. En daarom zijn ze nu met een claim gekomen omdat ze het niet eens zijn met de handelswijze van Refineria di Curaçao. De Nabarima tanker die in de golf van Paria ligt is stabiel. Dat heeft Trinidad en Tobago officieel bekendgemaakt. De tanker ligt al enkele maanden vast en vanuit zowel Venezuela als op Curaçao is er afgelopen dagen veel zorgen geuit over de stabiliteit van de tanker. Er liggen namelijk meer dan 1 miljoen olievaten op de tanker. Als de tanker gaat zinken is dat een ongekende milieuramp. Maar Trinidad en Tobago zegt dat er geen reden is tot directe zorg. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Curaçaose overheid heeft gisteren bekendgemaakt dat de avondklok op Curaçao in ieder geval nog blijft gelden tot 30 oktober. Dat betekent dat tot die tijd niemand de straat op mag tussen 11 uur 's avonds en 5 uur 's ochtends als ze geen geldige reden en toestemming daarvoor hebben. De winkels en horecagelegenheden moeten uiterlijk 10 uur de deuren sluiten. Op 30 oktober zal de overheid bekijken of het nodig is de avondklok te verlengen om daarmee verspreiding van het coronavirus verder tegen te gaan. Sleepbotenbedrijf Companhia Tau Corsal heeft 23 mensen ontslagen. Dat meldt de Extra vandaag. Er werken 107 mensen voor het bedrijf. Dat zit in heel zwaar weer omdat ze voor 80% afhankelijk zijn van de werkzaamheden bij de raffinaderij. En die werkzaamheden liggen al lange tijd stil. In eerste instantie wilde men 37 mensen ontslaan, maar na overleg met de vakbond is dat tot nu toe beperkt gebleven tot 23. Mocht de situatie weer verbeteren, dan komen al die mensen weer in aanmerking voor een nieuwe baan. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De gezondheidszorg op Curaçao is bijna onbetaalbaar geworden en daarom moet er bezuinigd worden. Dat heeft minister van Gezondheid Sita Jezus Liitu gisteren tijdens een persconferentie bekendgemaakt. De SVB moet ervoor zorgen dat er onder meer minder geld gaat naar specialisten, naar het gebruik van medicijnen en naar medische uitzendingen. Zowel minister Sita Jezus Liitu als de SVB-directeur Philip Martens gaven daar gisteren uitleg over. Als we meer willen bezuinigen binnen de gezondheidszorg op Curaçao, moeten we overstappen naar het gebruik van generieke medicijnen. Dat zei Karel Monte gisteren. Hij is voorzitter van de werkgroep die de bezuinigingen binnen de gezondheidszorg begeleidt en ook in een juridisch kader geeft. Volgens Monte zijn generieke medicijnen net zo goed als de duurdere merkmedicijnen en moeten we daarom overstappen. Niet minder dan 9 sportorganisaties hebben gisteren een handtekening gezet onder een overeenkomst waarmee Jong Holland eigenaar wordt van een sportveld in de wijk Sakito. Het veld zal niet alleen gebruikt worden om te voetballen, maar ook bijvoorbeeld voor naschoolse opvang en andere wijkactiviteiten. Minister van Onderwijs, Sport, Cultuur en Wetenschap Sita Jezus Liitu was een van de ondertekenaars. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.